Hey, Sky. Hey. Kan je... Nou, kom maar. Kom maar, Sky. Sky, kom. Kom, meisje. Goed zo. Pootje. Pootje. Goed zo. Kom eens hier. Klaar voor de start? Hier gaan we. Sky, kom maar. Zo, we gaan een eerste keer versnellen. 2 minuten sprinten vanaf nu. Wie lid nou wie uit? De hoen lid de baas uit of lid de baas de hoen uit? Ja, ik denk dat we het samen doen. Samen gaan we op pad. Maar het is wel heel gezellig om een maatje mee te hebben, hoor. Ja. Goed zo, ga door. Dit noemen ze canicross. Het is de bedoeling dus met canicross dat de hond de lijn strak houdt voor je uit. Het is niet zo dat de hond mij voortrekt. Dus in wezen is het puur de lijn strak houden en meerennen. Doe maar, Sky. Goed zo, doe maar, Sky. En we gaan weer versnellen opnieuw. 2 minuten lopen alsof je leven ervan afhangt. Goed zo, door. Ja, in dit geval heeft het een dubbel effect, want ik moet dan wat kilo's kwijt. Aan mijn conditie werken en de hond vindt het hartstikke mooi om mee te gaan. Maar het eens net hield hij het gevoel van ik wil mijn baas voortloeken, zodat je hem zelf niks meer hoeft te dwang? Nou, als hij me voort gaat trekken, dan ga ik op mijn snuit. Dus ik moet wel degelijk een beetje in de ankers. Nee, maar hij houdt het tempo wel heel erg goed. Tuurlijk trekt hij, zeker als je in het begin bent. Want dan staat hij helemaal te stampen om gewoon veel harder te lopen. Je moest zelf toch ik nog wel een heel beetje draven? Jawel. Ja, echt wel. Ja. En daar doe ik het ook voor. Kom aan, doorgaan. Het einde is nu echt wel in zicht. Ja, kom maar. Maar de sport is uiteindelijk lekker hard rennen en wie het eerste er is, heeft gewonnen. Nou ja, daar kan ik met mijn Olympische postuur niet aan voldoen natuurlijk. Maar we gaan wel lekker rennen met de hond, lekker buiten zijn. Heerlijk Nederlands weer erbij. Nou, helemaal goed. En zeker ook nog wat stretchen straks na de les, hè? Zeker nu je zo stevig gesprint hebt. Je zag hier een Japanse replica van een Village Jeep. Die is door Suzuki gebouwd in ze hebben een zontige dieren. En wij hebben ze ding gekocht. Dat is al 25 jaar lang. En daar ging we eigenlijk tot de willen. Door de bandit van een squalteert altijd meideren en net zwembaden, en watersporten. Ja, en dat ding dat was natuurlijk hartstikke slecht. Dus ik wil graag eigenlijk wel uit nostalgische overweging zo'n ding weer of nee opbouwen. Dan bleek dat een hele tour te hebben. Het heeft me wel gelukt en deze die is dus in nee-staat waar we omkwamen. Maar om dat vijanden te krijgen, ga ik een hele product onder de delen opschadelen maken. Door de orde. Via die het van dealers kocht in binnen- en buitenland. Nou, dan heb je natuurlijk een product dubbeld. Ja, dan ga je ruilen en als je net ruilen kan, begin je te verkeerpje. Ja, en zij er eigenlijk bij mij ook een heel grote interesse en hobby ontstaan in dit auto. En ik heb er op het heden stickers verjouwd. En onder een heel zeldzaam pick-upje. En maat van mij die zei al, dat best eigenlijk al een beetje uitgedoeid. Dan heeft dat nog een paar keer dingen, een keer eens 5 en moest eigenlijk wat grotere uitdaging hebben. Nou, dan hebben we de uitdaging zocht, maar net vind ik in Nederland. We moesten door de grenzen,
en volle verder als Duitsland. We moesten het wetter door. En we zijn eindig in Chili. En dat net al joh. En waarom nou? Want ik heb er al van die dingen. Nee, deze is een hele meter langer. Er zit een bakje op. Dat nemen ze een pick-up. Nou ja, en een boys toy, daar heb ik een pick-up bij. Want ja, dat bent toch boys toys dingen. Maar dit is typisch een geval van een hobby die volslagen uit de klauwen roen is. Ja, dat zei ze niet in, maar ondertussen heb ik nog gewoon een baan, dus ja. In Duitsland had het auto vaak verkocht is en daar heb ik heel vaak wat wij hebben. München, Aken, daar zit ik regelmatig om spul op te pikken. Maar eigenlijk is die aanvoer van wat er nog weer te min. Het plaatwerk is natuurlijk het belangrijkste en dat weet er niet meer. En geen enkele fabrikant voor dat slaan. Zo zoek je al helemaal net. Het merk is te iets voor grote dealers om dat handel in te zien. Dus er zit in Colombia een fabrikant, die heeft echt net eerst als dagelijks werk. Die doet het echt wel als bijverdiensten, een hobby. Die heeft een bananenplantage. En als het seizoen goed is, dan heeft hij een leers en dan slaat het plaatwerk in. Van jou het merken. En dan Dr. Kjerde, mijn jongen van Toyota, Land Cruiser, importeer ik plaatwerk uit Colombia. En dat verkeer ik dan weer via die Colombiaan in heel Europa. Daar heb ik een dealerschap voor. Maar zie je nou wel dat het een hobby is die uit de klauwen roen is? Je keert er nou niet meer onderuit. Nou, ja. Je bent al in Colombia te lopen. Misschien sta ik wel hard met de neus op een feit en hij hem wel gelijk, maar ik denk altijd dat het net zo is. ja, goed, misschien haast ik wel een beetje gelijk.